In het verleden, ik heb altijd opgetreden op bruiloft en partijen, nog steeds wel. En ik heb 24 jaar met mijn broer opgetreden, duo John en Jack. We hebben nog een hele goede single gemaakt van voor en achter, van links naar rechts. Dat was een hele grote klapper. En nou doe ik het 16 jaar alleen. En zo blijf ik maar bezig, elk jaar. Maar ja, die van voor naar achter, dat was toch wel wat dat betreft de dijenkletser die nog steeds bij elk dorpsfeest te horen is. Ja, die hoor je altijd. Stel eens dat ik trek bij de grote WK-wedstrijden in de stadions. Tenminste, als je hier in Nederland kijkt, altijd de hele stadion hoor dan van voor naar achter, van links naar rechts. En dan hoor ik me eigen door. Op de televisie hoor ik me eigen zingen. En denk ik, wat een feest altijd weer. Ja, en elke avond slaat weer in. En niemand weet dat jij de man erachter bent. Ja, maar dan gaan we nou verandering brengen. Ik sta nou hier bij TV Oranje, dus wat willen we nog meer? Dan gaan we daar verandering in brengen. Dat is wel de bedoeling. Maar dat betekent dus dat we misschien binnenkort van voor naar achter nog eens een keer in een nieuw jasje gaan krijgen? Dat is wel, dat speelt nog wel steeds in mijn achterhoofd. Dan willen we nog wel een keer uitbrengen en dan een leuke versie, moderne versie. En ja, dat is dan wel een keer, staat nog wel een keer op mijn lijstje. Als mensen nou zeggen, nou, ik wil een keer van voor naar achter die het hele tent op zijn kop hebben. Waar kunnen ze dan terecht voor meer informatie? Op www.jackmusic.nl. Dankjewel.